De grutte zoutpot in de keuken. We kennen hem alle jaren wel. Doch tot lieken dat deze pot net zo goed is. Nou, de gewone Jozo, dat is een natriumchloride. Dus er zit natriumchloride in. En dat is hartstikke geraffineerd natuurlijk. Dit is het ongeraffineerde zeezout. Keltisch zeezout komt ergens uit de buurt van Frankrijk bij. En dat is ongeraffineerd, dus dat behoudt zijn mineraal en zijn sporen. Een advies dus van de Soenesorganisatie. Al weten de meesten op Strittenwol dat de volle soort net zoen is. Nou, wij proberen steeds te minderen, maar het is wel eens moeilijk. Ja, waarom probeer je hem te minderen? Het is beter voor de gezondheid, hè? Voor de bloeddruk, Nieren en zo. nieren. Ja. Nee, ik probeer het volle zout. Ja, en bijvoorbeeld in een stukje bal of een stukje cheese, daar zit ook al best wel wat zout in. Dat ga je net in de gaten, hè? Dan gaat sloepende waai. Dus, Ja. nee, maar verder denk ik er net om. Nee, dus dat stukje bal en mijn stukje cheese, dat eet hij ook wel gewoon. Absoluut. Appels zonder zout, soms een beetje kruiden en daar gaat het mee op. Ja, dus een eik, daar doe je net wat zout doorheen. Nee, mijn man ik net. Ja, ik heb speciaal soort. En wat is dat voor zout? Nou, dat is, er zit geen natrium in, maar kalium. Ik probeer er wel rekening mee te houden, maar het is net altijd makkelijk. Het is af en toe wel even een ziekje van, waar doe je goed aan. En net alleen nog voor meesken is het somtijds nog een uitdaging. Als kok in een keuken is het soms echt lastig, al binnen de oplossingen. Het is misschien wel een mooi voorbeeld. Dit is straks een geroosterde wortel. Hij mag nou eigenlijk iets verder, dan droegen we hem helemaal uit. Dan wordt hij eigenlijk heel erg liet. En dan zetten we eigenlijk weer wortelsap op. Persen we wat wortels, mooie cardamom, wat kaneel. En dat koken we heel fier in en dan doen we plaats over de wortels in. Dus dan loopt die wortel helemaal vol, maar die wortelsmaak, zeg maar. En dan, hij is geen zout nodig, maar dan proot die wortel wat zinkjes vol in een wortel, dan is het wendbest. Ik adviseer de goede eiwitten, goede vetten en groenten en fruit. Nou, en als je er zelf mee aan de slag gaat, als je zelf die eten klaarmaakt, ja, dan hast je het zelf in de hand. Dan doe je er naar behoefte of naar smaak doe je er wat zout door. En dan kun je het eten heel lekker meidje met verse kruiden of zo.